We gaan die kant op. Ja, we gaan zeg maar, we gaan die kant op. Die kant op. Nou, laten we die kant maar op gaan. Nee, Want... Nee, jij wil weer naar binnen. Nee, we gaan die kant op. Nee, maar jij wil gewoon verder eten. Maar Piet... Nee, ik heb buik vol. Oké. Maar we gaan maar ik denk dat jij gewoon... Oh, ik ga vast in mijn bakje. Lijkt mij heel verstandig. Is goed. Want anders raak ik je dit jaar weer kwijt. Nee, maar dan zit ik op het dak. Oké, nou, ik denk dat je gewoon daar maar in gaat. Ik ga vast in een bakje Is en dan goed. ga ik vast de hoogte in. Van voor naar achteren, van links naar rechts. Mag ik mee? Oh! Yo! Ja, dat kan net. Ja, doe maar. Ja. Zo. Ja, we gaan even... Oh, kom er eens kijken wat ik in mijn schoentje vind. Alles gekregen van die beste Sint. Hey! Oh! Arie! Wat Nu al? Ja, nu al. Maar we zijn nog niet klaar. Nee, maar wij komen wel alvast inspecteren of de stad wel goed is voor de intocht. Ja, waar is Sinterklaas? Sinterklaas is er nog niet. Oh. Nee, die zit nog op de boot. Oh, Ja. ik raak al een beetje peuneveu. Nee, dat niet doen. Oh. Wij zijn alleen maar alvast vooruitgestuurd Ja? om te kijken of Sinterklaas hier wel goed aan kan komen. Oh, Dus we gaan even inspecteren hier. oh, ja, wat Ja, spannend. dat is spannend, hè? Ja, Pieter, volgens mij hebben wij een klein probleem. Ja. Volgens mij kan de stoomboot hier niet doorheen. Ja, maar hij moet... Nou, hij moet er gewoon doorheen! Hij moet daar onderdoor. Hij moet daar onderdoor. Dat is 2 centimeter bij 4,5. Nou is dat praktisch gezien helemaal net. Als ik nou gewoon eens... Ik ben hier nooit zo'n kei in, Piet. Maar als je het even laat zakken, een klein beetje, dan voorzichtig, ik heb hem net in. Ja, dan zie ik dat 0,3 en 7,1. Ja. 7,1. 7,1. Ja, 7,1, dat kan net. Nou, dat weet ik niet. Jawel. 4,2. Oh, Piet, het hoeft niet gelijk allemaal stuk, hè? ja, maar nou heb ik geen punten slijpen. Oké. ik heb hem. Heb je hem? Ja. Pak jullie hem? Nee, dan pakken we hem aan. Als we volgende week niet langs met de stoet, hè? Nee, dat is niet heel handig. Nee. Die moeten eigenlijk even weg. Ik zal eens even kijken. Ja? Ik ben niet zo bewegelijk, hè? Vaak. Ja, pakken. Dus kan Sint er wel langs, denk ik. Hè? Ja, dat denk ik wel dat het zo gaat lukken. Ik heb gekeken en de daken zien er allemaal weer keurig verzorgd uit. Dus ook de schoorsteenpakjes kunnen er weer in. geweest, die hebben even gekeken. Nou. Alles is netjes, Ja, veilig. ik vind het hier ook schoon, dus het paard kan hier gewoon langs. Het paard, breedte, Dus- hoogte van de straten. Ik denk dat het hier, tot zover is het klaar. Dit stuk is goed. Dit is gewoon geweldig. Ja. Jullie gaan dus nu die kant op, zoals de kinderen net vertelden? Wij gaan nu die kant op. Nee. Wacht even. Nee, we gaan rechts zoals het gaat. Die kant op. Krijg ik een hand voor jou? Ik krijg wel een hand voor jou. Ja, kijk. Ik hoor geen Sinterklaasliedjes. Wat is dit nou, juf? Sinterklaas is het toch ook nog niet? Nee, maar wij zijn er toch? Dat weet ik. Moet je dat van tevoren even melden, Zwarte Piet? Nou, maar wij hebben heel vaak gebeld. Ja, we hebben niks gehoord, Zwarte Piet. Dit moet toch Sinterklaasliedjes Dat zijn? is volgende week, Zwarte Piet. Dan Nou, doen wij Sinterklaasliedjes. Ja, dan komt Sinterklaas eraan. Ja, en dan doen wij Sinterklaasboekjes en Sinterklaasliedjes. Oh, Sinterklaas. Goeiedag. Hallo Sinterklaas. U spreekt... Ja, ben ik slecht te verstaan, Sinterklaas? Ja, ik sta helemaal in Leeuwarden. Ja, inderdaad, dat klopt. U spreekt met de hoofdinspectie, Piet. Wij zijn hier nu aan het controleren en het lijkt gewoon echt helemaal goed te gaan, Sinterklaas.
We kunnen met de boot door de gracht. We kunnen op de daken. De pieters zijn alles aan het meten. Er zijn een paar kleine dingetjes natuurlijk. Maar ja, dat gaan we voor u oplossen. Ja, maar natuurlijk Sinterklaas. Ja, nee. Nee, er staan nu 2 mensen van Omroep Friesland. Ja, die staan hier nu bij mij. Klopt inderdaad, Sinterklaas. Sinterklaas vraagt of het geregeld is voor volgende week. Ze schudden heel hard. Nou, ze schudden echt. Ik kan niet harder dat nadoen. Het is helemaal geregeld, Sinterklaas. Ze zijn er volgende week ook. Dus ik denk dat ze echt. U kan met een gerust hart hier komen. Alle kinderen zullen aanwezig zijn. Is goed, Sinterklaas? Ja, oké, Sinterklaas. Dag Sinterklaas. Dat was Sinterklaas.